Welkom bij dit derde aflevering alweer van de Cultuurketting. Ja, in de eerste hebben we natuurlijk gezien wat Ethan Huis allemaal bezighoudt. Stef Klasses kwam voorbij in de tweede. En nu dacht ik, we gaan een stukje over de grens, niet te ver. Aan de andere kant van de lijn zit Ruud van den Einde. Dag Ruud. Hi, goedemiddag. Welkom in deze een van de eerste afleveringen van de Cultuurketting. Leuk dat je hier aan meedoet. En dat je eraan meedoet, dat betekent dat jij ook een van onze cultuurhelden bent. Wie is Ruud van den Einde en wat doe jij op het gebied van cultuur? Ik ben Ruud van den Einde. Ik ben 41 jaar. Ik kom uit Deurne, dus inderdaad vlak over de grens. Wat doe ik op het gebied van cultuur? Een tijdje geleden heb ik het Podiumcollege gevolgd. Hè. Daar kennen wij elkaar ook van. Dat heb ik in Venray gedaan. Omdat ik het tijd vond dat ik met toneel aan de slag ging. Dat heb ik altijd heel graag gedaan. Mensen vermaken, toneel spelen. Alleen ik durfde het eigenlijk nooit. Ik durfde nooit op een podium te gaan staan. En een paar jaar geleden pas heb ik de stap durven zetten om inderdaad ook echt op het toneel te gaan staan. En dat bevalt me zo goed dat ik inmiddels al heel veel leuke dingen heb mogen meemaken. En vooral in de regio, Venray, Deurne. Maar ook in Limburg. Ik doe onder andere, we doen een act, een Sinterklaas act voor volwassenen wel. Maar daar zijn we mee bezig. Ik heb meegedaan aan Scheid aan de Grens, straattheater. En ik ben op dit moment ook met een improvisatietheater zijn we mee bezig. En ik ben een improvisatieworkshop aan het volgen. Ja, die ligt nu stil vanwege de coronacrisis, om het zo te zeggen. Ik ben alles op het gebied van toneel. Ik speel ook mee bij Dylan Hagens af en toe in de filmpjes. Daar kunnen mensen me van kennen. En het is gewoon het leukste wat er is. En het is gewoon mooi om in verschillende rollen te kunnen kruipen. En op die manier zeg maar een bepaald gevoel neer te zetten. Of een bepaald personage neer te zetten. En op die manier zeg maar mensen te vermaken. Want dat is uiteindelijk wat ik het leukst vind om te doen. Warte, ich helfe Ihnen. Das kann ich selber. Ich weiß. Aber Sie sind so nett und hübsch. Ja, das sagst du natürlich zu jedem Mädchen. Nein, wirklich nicht. Ich habe auch noch keine Frau gesehen. Wie heißen Sie? Na komm, wie heißen Sie? Anna, wie een schöne Name. Ich heiße Karel. Ja, en dan zeg je, ik durfde dat eerst niet zo goed en eigenlijk is het me heel snel aan het hart gegroeid. Is het dan zo dat het makkelijk is om in de huid van een ander te kruipen omdat jij dat zelf niet bent? Of moet er toch een stukje Ruud in jouw typetje zitten? Het is natuurlijk dat wat je meemaakt in je leven, dat neem je wel mee. Hè? Want als ik boos moet spelen, dan kies ik natuurlijk wel iets wat ik in mijn verleden mee heb gemaakt, waar ik heel boos om ben geweest, wat ik dan zeg maar in het karakter kan leggen. Maar voor mij is het wel, op het moment dat ik op het toneel sta of op het moment dat ik dus bezig ben, dan verdwijnt alles wat Ruud is geweest, dat verdwijnt eigenlijk. Dus op dat moment zijn er geen negatieve gedachten, zijn er geen verdrietige dingen, zijn er geen zaken die aan Ruud gekoppeld zijn, maar dan ben ik ook echt de persoon die daar op dat moment op het podium moet staan. En ik denk dat dat is wat mensen wel kunnen zien aan mij. Wat vond je de leukste rol die je tot nu toe hebt gespeeld? Goh, dat is een moeilijke vraag, dankjewel. Wat vond de moeilijkste of de leukste rol? Eigenlijk heeft elke rol zo zijn charme. Ik vind het vooral leuk dat je iets doet
En dat het dan ook weer ophoudt op een gegeven moment. Dus je staat te shinen. En ja goed, dan daarna kom ik gewoon lekker thuis. En dan kan ik weer mijn eigen ding doen. Dat vind ik dan wel, dat vind ik het mooiste eraan. Ja. Maar ja, elke rol. Kijk, mijn eerste rol toen ik voor de eerste keer op het podium stond. Dat was natuurlijk fantastisch. Als je dan voor de eerste keer die energie ervaart. En ziet hoe mensen genieten. En ja, het gevoel wat je dan eigenlijk krijgt. Ja, dat is fantastisch. Maar ja, als je op het podium staat te dansen, om het zo te zeggen. Hè, de laatste voorstelling heb ik ook een stukje gedanst. En je voelt dat er een hele andere energie is. Nou ja, goed, daar wil ik dan niet te ver over uitweiden. Maar ja, ook dan geef ik 300%. Dus elke rol is mooi, omdat je dan weer mag spelen. Ik weet niet, ik kan dat niet helemaal goed uitleggen. Maar ja, de toneelfamilie wordt wel steeds groter, om het zo te zeggen. En dat vind ik super gaaf. Ja. En daar ben ik heel dankbaar voor. En zo te zien ben je voorlopig nog niet klaar met het afleggen van deze reis. Want je zit helemaal te shinen als je erover vertelt. Dus dat is hartstikke mooi. Je zegt heel mooi, je werkt met 1 theaterfamilie, werk je toe naar 1 product. Ja, je bent aan het eind van de dag maar zo goed als je co-speler. Hè? Dus ja, je moet daar samen hard aan werken. En dat heb je ook gedaan in het filmpje wat wij nu van jou mogen laten zien. Dus ik wilde de mensen thuis heel graag achterlaten met de boodschap: ben als Ruud, zoek het theater op. Zij het in een stoel, zij het op de planken. Het is een ervaring die je nooit meer gaat vergeten, toch Ruud? Dat klopt, ja. En dan heb je een heel bijzonder filmpje ingestuurd waar we heel graag een scène uit willen afspelen. En ik laat het aan jou om hem aan te kondigen. En dan zie ik u graag bij de volgende Cultuurketting. Nou ja, heel veel plezier. Geniet van het filmpje wat jullie nu te zien krijgen. Ik heb er ontzettend veel plezier in gehad om het te maken. Daar wens ik jullie ook om er naar te kijken.